Dit binnen bielen van 2 verlien. Nou willen gewoon onbekende supporters weer zo'n mars organiseren, maar dit keer omdat ze het net eens binnen met de politiestaking. Omdat ze bang binnen van strafmaatregels, willen ze anoniem blijven, maar ze schreeuwen op haar Facebookpagina het volgende. In navolging op andere clubs, die volledig terecht gewoon een biertje gaan drinken en hun matchday niet af laten pakken door een paar agenten die menen dat ze een salarisverhoging ineens zouden krijgen als ze grote publiekelijke evenementen torpederen, roepen wij de Heerenveen supporters op vrijdag gewoon naar het centrum te komen. We laten ons geliefde spelletje en beleving niet afpakken door een angsthaas van een burgemeester of zogenaamde dienders die menen dat ze ons ermee hebben. De gemeente en Sportclub Heerenveen nemen verder geen maatregels. Omdat het een kwestie van veiligheid is de politie morgen vol onwijzig. De protestmars begint morgen om 11:08 op het gemeenteplein en eindigt bij het Abel Enstra Stadion.